Hallo en welkom bij Pulse Model Train Stuff. Ik ben eigenlijk met een heel ander project bezig. Dat wil ik helemaal niet. Dus ik doe even wat anders tussendoor. Ik heb mijn camera iets anders opgehangen, zodat hij onder een hoek van ongeveer 30 graden opneemt in plaats van recht bovenaf. En ik ben begonnen aan mijn Structon Ester. Deze heb ik een hele tijd geleden technisch in orde gemaakt aan de binnenkant. Maar de buitenkant was nog aan de beurt. Net heb ik, omdat ik dat ontzettend lastig vind en ook niet in beeld kan brengen, even hier een gaatje uitgeboord. Hier zat een pinnetje in van een oud trapje. Niet dit trapje, dat is het kapotte trapje van de andere kant. En daarvoor heb ik mijn dremel gebruikt. En hier heb ik een klein ijzer pinnetje opgezet, waarschijnlijk van een weerstand of van een diode wat ik afgeknipt heb. Dat is precies klein genoeg om zo'n klein gaatje uit te boren. Ik heb gewoon mijn dremel neergelegd en de behuizing er langzaam zo tegenaan op de juiste plek geduwd. Best intensief werk. Gaat ook makkelijk fout, dus dat was niet iets wat ik op wilde nemen. Ik heb al wel de drijfassen erop gezet, omdat ik daarvan een. Ik had er alleen maar linkshandige, of alleen maar rechts aan de rechterkant en die andere waren op. Maar blijkbaar doen ze het gewoon, dan kun je ze achterstevoren opzetten. Maar ik had nog wel een heleboel andere spullen. Nou, dit zijn deels oude onderdelen. Die trapjes die heb ik wel nodig. En deels oude onderdelen die kapot zijn. Die kan ik wel weer in elkaar zetten, denk ik. Nee, weet je wat, die laat ik even los. Ja, we horen weer een stuk. Zo. Dat is voor de achterkant hier bovenop, voor de verlichting, als ik me nog goed herinner. Ja, hier zitten leuke koppelingen op. Ik heb hier een NAND-schacht, die ga ik hier op de achterkant zetten. Dit zijn de relingen voor bij de trapjes. Dit weet ik niet, eerlijk gezegd. Moet ik even zoeken. Horen. Een boel losse onderdelen voor en achter voor de slangen. Nog meer losse onderdelen voor slangen, geloof ik. Trapjes. Nou, dit is het oude trapje, dat kan weg. Het zwaailicht. En losse onderdelen. Aan de onderkant zaten deze, maar hoe zaten die ook alweer? De rammelt hier het een en ander. Dat is mijn raam wat ik niet helemaal dicht gedaan heb. En dat rammelt net een beetje in zijn, hoe zeg je dat? In zijn klem. Die zit niet helemaal goed. Ik zou eigenlijk hem even goed dicht moeten doen. Dat scheelt er een hoop achtergrondgeluid. Zo. Eerste dingen die ik ken. Trapjes. Dat lukt me wel. Toch even wat aan eraan doen. Ja, dat had ik vroeger niet. Ramen waar ik opnam. Deze heb ik zelf losgehaald toen ik ermee aan de gang ging. Ik heb eerlijk gezegd ook echt geen idee meer hoe ze nu vast zaten. Oh, hier misschien tussenin. Ja. Goh. Is dit dan voor en dit achter? Ja.
even ophangen van de camera. Dat betekent wel dat hij dichter bij mijn hoofd hangt. Dus ik stoot nu nog wel eens mijn hoofd aan het houtblok wat ervoor zit. Dus als de camera beweegt, dat kan omdat ik er dus tegenaan zit met mijn hoofd. Deze moet hier ook nog onderin, zo. En die zit goed. Ja, mooi. Building. Ik moet eigenlijk even op een foto kijken of dat hij nu hier moest of ergens anders. Niet laten vallen, want dan is hij weg. Daar is twee keer dat het net goed ging. Kijk, deze is rond en dat is een vierkant gaatje. Dat wil ik even opzoeken. Waar is mijn zakje? Hetzelfde geldt waarschijnlijk voor deze. Ook vierkant terwijl het gaatje rond is. Dan ben ik sowieso benieuwd wat er in al deze zakjes zit. Hop. Volgens mij meer onderdelen dan dat ik nodig heb. Dit zijn ook weer allemaal relingen. Leuk. Nou. Waar is mijn schaar? De voorbereiding. Het werk aan de baan ligt even stil totdat het wat betere temperaturen zijn. Want dat werk aan die baan is... er moet nog veel gebeuren. Er moet ze ook een boel versjouwen. En het is gewoon echt warm. Het zou al heel lang geleden afgekoeld moeten zijn, maar... niks hoor. Dit zijn de ringetjes. Die ringetjes die moeten om de lampen heen. Maar ik had gedacht dat die lampen verder uit zouden steken. Zo. Nog twee ringetjes voor de achterkant, maar daar zitten al ringetjes, dus die zijn over. Mooi. En de trapjes, ja ja. Aan één kant was het trapje kapot, aan de andere kant zat alleen maar de pin er nog in van het trapje. Dus trap 1. En dan hoop ik dat die andere kant heb ik hem dus uitgeboord zodat er een trap in kan. Nu hoop ik dat het gat niet al te groot is geworden. Nee, dat ziet er nog goed uit. Zo. Deze moet hierop. En die moet aan de voorkant en dan blijft alles op zijn plek zitten. Zo. Dan ga ik nu eens even een foto zoeken van wat waar allemaal moet op de zijkanten. Het was lang zoeken naar een plaatje van iemand die daadwerkelijk de onderdelen erop had gezet. Ik heb er een gevonden op Marktplaats. Nou, niet de meest betrouwbare bron, maar inderdaad de
Het zwaailicht moet hier op en dat betekent dus dat iets rond in het vierkant moet. Wat niet lukt. Oh, wat heel even lukte. Oh. En de blauwe handgrepen die hier allemaal liggen, die moeten in ieder geval op de zijkanten. Nou, dit wordt een rondje lijmen. Die blijft anders nooit zitten. De handgrepen dan maar. Soms heb je van die dagen. De ramen klapperen. De camera is out of focus. Alle onderdelen die je hebt passen niet, willen niet. Ik heb dit stukje maar gewoon versneld. Zo op richting het einde. Want dit was anders 25 minuten aan mei prielen aan het worden. Ik denk niet dat iemand erop zit te wachten. Ik heb nog wel lopen zeuren over dat het warm is in de tussentijd. En dat sommige dingen niet pasten. Uiteindelijk zat alles in elkaar. En hier is nog het laatste stukje. En ik zal nog eventjes, nou dat ik dit gezien heb dat het out of focus is, even een paar mooie foto's maken van hoe mooi die geworden is. Zo. Nu ziet hij er al een heel stuk minder naakt uit, moet ik zeggen. Het is alleen nog even een kwestie van dat zwaailicht. Dat zwaailicht erop zetten. Zo. Die staat er rechtop. Rustig laten drogen. Ik vind hem mooi geworden. Ik weet, ik heb nog veel meer onderdelen. Maar ik ga alleen nog even de ouderwetse haakkoppeling vervangen voor een nenschacht. En wat dingen laten vallen. En verder hou ik het er even bij. Deze gaan allemaal met de alle spullen terug de doos in. Ik vond het wel heel mooi geweest. Het is hartstikke warm. En ik ga lekker even wat verkoelends pakken. Bijkomen van deze warme dag. Aan hard werken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Een keer weer een hele rustige, niet geëdite versie waarbij ik... Oh, kijk, het is al een nenschacht. Ik krijg nou wat. Ik dacht er echt dat het geen nenschachten waren. Opgelost. Nenschacht hoeft er ook niet meer in. Maar die komt op andere plekken nog van pas. Zeker weten.
Ik hoop dat jullie het wat weer leuk vonden. Een wat ouderwetse. Beetje prutsen. Like, subscribe, laat wat commentaar achter. Zeker ook als je weet waar die speaker moet. Ben ik wel benieuwd naar. Als je voorbeelden hebt van deze locomotief, waarbij die helemaal compleet is met al zijn onderdelen erop. Dat maakt het voor mij wat makkelijker uitzoeken. Want ik heb het meeste nu wel, maar ik heb gewoon veel meer onderdelen over. En weinig plek meer om dat erop te doen. In ieder geval bedankt voor het kijken en tot een volgende keer.